Ja, maar dat weet die vrouw ook wel. Vroeger, toen wou Kira jong, en toen wou hij altijd spelen met die hond, maar die hond die wou nooit. Nee, dat zit er soms in. Ja. Maar het kan ook wel eens een keer de schuld zijn van haar. Sommige mensen die... Die hond is een spiegel van het baasje vaak, hè? Hoi! Hallo! Hey, hoe is het, joh? Je baart weer af nou? Hé? Je baart eraf? Ja, nou, kijk, ik heb nog geen baard. Lekker, ja, ik had een afspraak met een belangrijke afspraak, dus die heb ik gisteravond eergisteren nog gestoord. Maar nu lijkt me groeien. Makkelijk voor de kerst. Ja, precies. Nee, maar voor de kerst lekker moet groeien. Het is toch alweer gepikt, hoor. Het is wel, als het koud is, is het lekker warm. Wat als het koud is, is het lekker warm, bedoel je? Een baard. Oh, ja, precies. Nee, maar voor de kerst, dan speel ik altijd een beetje kerstman. Dan heb ik mijn kerstmuts op en dan heb ik mijn baard erbij. Ja. Alleen mijn baard is dan grijs en niet bruin. Sinterklaas. Ja, precies. 5 december. En Baro, ja Baro. Stokken nou, hè? Dat is mooi ingepikt, hè? Ja, maar dat wijf dat blijft maar op en neer lopen daar. En die blijft maar in het zicht. Ja. Maar zo ben ik niet, hoor. Als ik weet dat iets niet goed gaat met jou, ga ik weg. Ik zoek geen confrontatie met niemand. Nou, ik had niet gedaan dat Tia de weer is er al. Ik wel. Ah, zo zijn ze, joh. Honden zijn ondeugend. Ik had ook gedacht dat Baren naartoe zou gaan. Maar vind ik niet erg. Zo zijn honden. Honden zijn een beetje ondeugend. Ja, ze zijn nieuwsgierig. Ja. Maar die hond, die andere hond, die houdt er niet van. Maar toch moet Baro kennis maken met zo'n hond. En dat is een beetje dom gewoon, weet je wel. Nou ja.